We hebben vandaag in de Rijksministerraad over meerdere onderwerpen gesproken, maar van belang is denk ik dat we het gehad hebben over dat staat ook op de agenda, de aanwijzingsprocedure rondom de begroting van 2022 voor Aruba. En daar hebben we ook afgesproken dat we Aruba gevraagd hebben, conform de procedure die daarvoor geldt, om ons de zienswijze van het land te geven. En dat is ook heel erg belangrijk, want de discussie gaat natuurlijk over hoe maak je een goede begroting. En vooral een begroting die helpt om het land sterker te maken, weerbaarder te maken. Te zorgen dat er ook op langere termijn geld is voor scholen, voor wegen, voor allerlei soorten van investeringen. En op dit moment voldoet die begroting van 2022, hoewel we al in een lopend jaar zitten, daar nog niet aan. En het is van belang dat Aruba aan het werk gaat om dat ook voor elkaar te krijgen. En dat is ook wat we vandaag hebben besproken. Verder hebben we het kort gehad over liquiditeitssteun. En we hebben het ook gehad, dat is denk ik ook heel mooi, over Sint Maarten. Want daar gaat de huidige gouverneur gaat vertrekken. Die heeft 2 termijnen erop zitten. En dat betekent dat je dan ook vervangen moet worden. En de huidige gouverneur heeft fantastisch werk gedaan. Maar er komt een nieuwe gouverneur en die benoeming hebben we hier ook bekrachtigd. En dat betekent dat we dan over een paar weken de koning die nieuwe gouverneur ook zal installeren. Maar vindt u dat er nog rek is qua aanpassingen die gedaan moeten worden vanuit de Arubaanse regering? Nou, wat ik ontzettend belangrijk vind, die rek is er niet. Hè. We hebben met elkaar veel gesproken en van belang is dat de begroting voor 2022 echt op orde komt. En we zijn al laat in het jaar, we hebben veel discussies gehad, ook met CFT, ook met de premier. En het is ontzettend belangrijk dat we dat goed voor elkaar krijgen, want die vormt ook weer de basis om in de komende jaren met elkaar samen te werken. En ik ben natuurlijk ontzettend blij dat de economie van Aruba, maar overigens ook van de andere eilanden, weer sterk aan het groeien is. Het toerisme komt terug, enzovoort. Maar dat betekent ook dat je tegelijkertijd, terwijl de zon schijnt, moet je het dak gaan repareren. Ook moet nadenken over de juiste hervormingen en moet zorgen dat die overheidsfinanciën in de grip komen. Want ja, op dit moment is de staatsschuld op Aruba nog ontzettend groot. En dat betekent dat er gewoon heel veel rente moet worden betaald. En ja, dat ook latere generaties daar weer mee te maken hebben. Maar eigenlijk ook al op heel korte termijn. Dus wij vinden het heel erg van belang dat de begroting op orde komt. En ik weet dat Aruba daar ook hard mee aan het werk is. Dus ik moedig ook, en dat hebben we ook besproken in de RMR, in de Rijksministerraad, de regering van Aruba ook echt aan om nog de laatste stappen te zetten om te zorgen dat we ook echt met elkaar verder kunnen. Hoe zit het met de periodes waar we aan moeten denken? Nou ja, Aruba krijgt nu de tijd om een zienswijze te geven. Begin september ongeveer zal er dan antwoord moeten komen. En ik hoop gewoon, het is niet alleen een zienswijze, maar van belang is natuurlijk ook om de begroting te gaan aanpassen, daar werk op te doen. Zodat er ook op basis van een hopelijk bijgestelde begroting we het gesprek kunnen voeren. En nou ja, idealiter natuurlijk helemaal niet tot zo'n aanwijzing hoeven te komen. Want het is altijd beter om er gewoon samen uit te komen. Zullen we maar spreken van een voorwaardelijke aanwijzing dan? Nee, er is nog geen voorwaardelijke aanwijzing. Er is een voorstel of een advies tot aanwijzing van het college van advies voor het financiële toezicht, het CAFT. En dat is hier besproken, ook de eerste brief die Aruba daarover heeft gestuurd. En we hebben nog geen besluit genomen. Aruba heeft nu de kans om te reageren, om een zienswijze, zo heet dat dan, aan te geven. Maar ook om te werken aan het aanpassen van de begroting, om daarmee te zorgen dat we ook hopelijk kunnen komen tot een gezamenlijk inzicht in de begroting. En dat we die aanwijzing ook niet hoeven te doen. Maar goed, dat is dus wel afhankelijk ook van of de begroting al daadwerkelijk voldoende wordt aangepast. Maar dit bracht niet in beeld dat de CFT-advies niet serieus wordt genomen. Dus laat het maar eens zien zoals de CFT zijn adviezen gewoon laat vallen of zoiets. Nee, die adviezen worden zeer serieus genomen en dat is ook de reden waarom de procedure is gestart rondom die aanwijzing. En het eerste stap daarin is dat je aan het land zelf vraagt, en dat is natuurlijk terecht, om een reactie daarop te geven. En ook als dat kan, de stappen te zetten die zouden kunnen helpen om te voorkomen dat die aanwijzing er ook definitief moet komen. Maar dat besluit nemen we pas later in de Rijksministerraad, later dit jaar. Eerst is Aruba aan zet om de begroting aan te passen, om een zienswijze te maken. En daarmee juist te zorgen, want dat is natuurlijk het allerbelangrijkste, dat de overheidsfinanciën op orde komen. Dat vinden wij heel erg belangrijk. Ik weet dat ook heel veel mensen op Aruba dat belangrijk vinden. Om te zorgen dat de schulden verminderen, dat er middelen zijn om te investeren in wegen, in onderwijs, in alles wat er nodig is. En ook weer veerkrachtiger uit de pandemie te komen. Hoe vindt u dat de
er zijn een aantal afspraken die Aruba niet voldaan heeft. Onder andere de intrekking van de salariskorting en ook de afspraken voor de BTW, die allemaal waren in het landspakket. Wat vind je van dat? Nou, de keuze om wel of niet die BTW in te voeren is een keuze van het land zelf en die geldt ook pas voor 2023, dus dat is voor volgend jaar. En natuurlijk hebben we daar eerder over gesproken en de regering heeft gezegd het is voor ons nu te vroeg, wij willen daarmee wachten. Dat is een keuze die de regering zelf natuurlijk kan maken. Als het gaat over 2022, want daar gaat deze procedure rondom die aanwijzing over, gaat het op orde krijgen van de begroting voor dit jaar nog. En daarin zit die BTW niet, maar er zitten wel andere voorstellen in die het CFT heeft gedaan om de economie en de financiën van het land te versterken. En uiteindelijk zullen we daar natuurlijk naar kijken om te zien of het ook nodig is daadwerkelijk tot zo'n aanwijzing over te gaan of dat het uiteindelijk niet meer nodig hoeft te zijn.